Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben wij een bijzondere gast om de tafel. Het is Mendel Bijdelij, van origine van Jereveen. Hij werd al een peren in deze Zwerg. Het is een echte muziekman, producer, maar ook vooral muzikant. Van filmmuziek tot metal. Het peren hier in een fantastische metalband spelen, Aborted. Maar Tjeburg produceert weer platen, biedelijks van de Hoenekop. Oorleden om mijn oor te noemen, hier is een hele oren. Want we hebben mijn filmmakster Johanneke. En die kwam met het hele verhaal omdat muziek heel belangrijk voor haar is en voor de films. En toen kwamen we weer bij Mendel uit. En ja, ik denk dat ik maar niet aan denk. Die uit nu, hier, welkom. Ja, nou, maak je wel, hè? Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja, heel goed. Heel erg druk. Heel erg druk. Heel veel bands mixen en masteren nu. Komende projecten ook voor games componeren. Ja, druk. Wat is jezelf? Een muzikant, producer, mixer? Daar heb ik wel eens een keer over nagedacht. Ik denk dat het gewoon het makkelijkste is. Audio engineer en componist. Audio engineer is van produceren, mixen en masteren. En componeren, ik was gewoon componist. Ja. Dat het makkelijkste is, ja. Ooit in de band Aborted zitten, begin Ja. nog even over, want ik ben een enorme metal liefhebber. Oh, gelukkig. Ja, ik ook. Belgische band. Ja. Hoe wist dat Sabij te Lonen kwam? Het begon dat is allemaal dankzij JB van der Wal, een bassist uit Friesland. Woont nou in Groningen. Kan er ook niks aan doen, maar in ieder geval. JB die zat in een grindband genaamd Dr. Doom. Die kwam in 2009 bij Aborted. En in 2012 ging de gitarist eruit. En toen vroeg de zanger Sven van... hey, ken jij nog een goede gitarist? En Sven zat toen ook in een andere band. Daar was ik eerst via JB voor gevraagd. System Divide heette dat toen. Maar toen hij in de zomer van 2012 de gitarist eruit ging... moest ik een zomer invallen voor Aborted. En ik vergeet het nooit meer tot op de dag van vandaag... dat ik dan na die zomertour van 2 weken met Cannibal Corpse... was fantastisch... dat ik op Facebook zat en met Sven te praten over games of zo. En toen zei Sven in één keer... oh, trouwens, Aborted, interesse? En ik ben als Aborted fan opgegroeid. En ik weet nog heel goed dat in 2004... toen had je nog MTV Rock Zone... En The Box on the Rocks, van die videoclip, had je 1 uur metal, 's nachts om 1 uur. En dat daar Aborted videoclips voorbij kwamen. Dus dat was echt een eer. Ja, ze is een beetje tussen die helden in dus. Ja, uiteindelijk zijn het gewoon eigenlijk mijn broers geworden. Dus, maar ja, het was echt wel... op zich is het wel gek, want als je dan in de band zit, dan besef je dat niet per se van... oh, dit is wel de band waar ik vroeger naar opkeek. Ja, maar dat vragen van, hey, Aborted interesse, dat ben ik nooit meer vergeten. 2010 was dat, geloof ik. Nee, 2012. Wanneer begon die val even van die metal te komen? Vrij jong al? Of best daar wat ingroeid? Nou, ik ben begonnen met klassiek. Want mijn vader die had een Hammond-orgel thuis. Dus toen heel veel Bach. Ik heb ook nog allemaal Bach-LP's thuis. Daar begon wat liefde voor te komen. Toen ook een beetje begonnen met drummen. Heb ik les gehad van Sietse Huisman. Een beetje Red Hot Chili Peppers. Ik had een leraar op de Bernenberg, zo heette die school, de basisschool toen. Hij heette Bernd. En die speelde elke keer als iemand jarig was, speelde hij gitaar. Dus ik kwam al wat effecten voor gitaar. Maar ik vergeet nooit meer dat in 2001, zomer 2001, ik TMF aan het kijken was. En toen kwam het nummer Plug-in Baby van Muse. Zo'n hele lange, die clip begint met zo'n lange inzoom. En dan speelt hij zo'n harmonische meneurgitaarriffje. Toen was het klaar. Dus toen kwam echt het gitaarspelen. Nou, en gitaar, elektrische gitaar, metal was 1 in 1. Dus toen echt heel erg dankzij MTV Rock Zone, dat was bij enige, want er was nog geen YouTube. Daar kwam echt
alle harde gitaarmuziek binnen. Dus zo ben ik van Lamb of God gehouden, van Slayer, Symphony X, The Haunted. Dat is allemaal van die metalbands. Ja, dat het een soort van spons voor je. Elke week werd weer iets nieuws getoond. En zo ben ik er helemaal verder in gedoken. Dus van progressieve metal tot death metal, tot neoclassieke metal, tot prog metal, noem maar op. Ja. Wat mij altijd fascineert is waar het omslagpunt leidt in luisteraar te wezen. Ja? Plat zijn de consument. Ja? En wanneer de behoefte komt om er zelf wat mee te doen. Eerst begint het vaak met een instrument. Dat jij die alleen, de drums is, daarna weer de gitaar. Ja. Maar ergens komt er zo'n moment dat je denkt, ja, nou wil ik zelf meidje. Ik wil er een onderdeel van uitmeidje. Ja, dat is een hele goede Is vraag. dat heel voorzichtig gaan of wie er een moment dat je denkt van, ja, maar nou ga ik meedoen. Nou, ik ben altijd vanaf het begin wel geweest van dat ik dingen wil maken. Ik heb natuurlijk wel heel veel nummers geleerd. Van Metallica is een gigantische invloed op. Ik heb als verjaardagscadeau gekregen dat een paar weken geleden naar Amsterdam ging van mijn vriendin daar Metallica. En dan nog steeds, dan komt de top. Maar als ik Is dit er dan een heel iets jonkje waar met Grut eigen te zien? Ja, nog steeds? Nee, 100%. Ja, Ja, als ik James Hetfield zie downpick op de gitaar, dus alleen neerslagen met de gitaarriff, dan komt nog steeds het jongetje wat in 2001 Massive Puppets Precies, echt met een mond open Ja. van wauw. 100% nog steeds. Ja. Maar ik was altijd wel van het zelf doen al. Dus ik kan me goed herinneren dat toen ik gitaar begon te spelen, het was een programma genaamd Guitar Pro, dat bestaat nog steeds. Maar dat ik altijd, als ik iets wilde leren, dat ik dan mijn eigen oefeningen maakte. En zo dus mijn creativiteit ergens in kon uiten, maar ook mijn techniek. Dus altijd het zelf creëren. Ja. Creëren is tegenwoordig net alleen maar meer een gitaar of een drumstel of wel, was ik maar door, dat is analoog. Ja. Maar de digitale wereld, nou had het net oornaam, maar het is in de muziek redelijk in evenwicht, had ik het idee, hè? Ja, Of net? Nou, ik denk dat je misschien wel gelijk hebt, misschien nog wel verder. Ik denk wel dat het wat aan het overnemen is. Bijvoorbeeld vroeger was gewoon een elektrische gitaar en een gitaarversterker. Maar dan gaan we een klein beetje iets meer nerd. Tegenwoordig zijn amp-sims, zoals het heet. Dus digitale gitaarversterkers gewoon in een computer. Dus je hebt een interface, plug je gewoon in je computer. Dat is tegenwoordig zo goed geworden dat aan de meeste mensen die aan mij vragen van, hey, moet ik een versterker kopen of moet ik thuis gewoon een plugin doen? Zeg van, begin gewoon met een plugin. Want het voelt net zo goed en het klinkt net zo goed en je hoeft geen 30 kilo meer te tillen. En dan ook met het orkestgedeelte. Tegenwoordig zijn die orkest sample libraries. Om het simpel te houden dat je dan een keyboard hebt en je drukt een toets. En als die bijvoorbeeld een C-noot indrukt, wat je dan hoort is een daadwerkelijk door een orkest opgenomen C-noot. Of een strijkersectie of zo. Dat is tegenwoordig zo goed dat een geoefend oor het wel kan onderscheiden. Maar er zijn heel veel films waar of alleen digitaal orkest wordt gedaan, of er wordt zelfs gecombineerd. Als je de Groningen Junkie XL hebt, die nou het helemaal gemaakt heeft van Hollywood, die zegt zelf ook in zijn YouTube tutorials dat hij, als hij met een heel orkest bij Abbey Road heeft opgenomen, ergens heeft opgenomen, dat hij dan alsnog dat vaak ondersteunt met zijn eigen samples en zo. Dus ja, ik denk dat digitaal, dat is echt de toekomst tegenwoordig. Toch wel, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, de discussie gaat op dit staat natuurlijk over AI, hè? Artificial Intelligence. Heel veel mensen ben toch best wel bang. Ja. ChatGPT en neem het al in op. Ja. Ik denk dat de muziek een beetje voor de muziek oprent in deze. Ja. Die ontwikkeling is in de muziek al een tijd gaan. Hè? Ja, zeker. Kijk, wat baat er met dat spul. Wat ik echt waanzinnig vond. Op een gegeven moment vond ik een soft synth meenemen. Dus een software synthesizer. Ja. En dan koek dan akoestische gitaar op jullie. En dan koest op een gegeven moment zelfs het onrijtje van de snaar. Dus net het spelen, maar het doorheen schrapen kost simuleren. Dus nou ja, waanzinnig wat er al mogelijk is. Ja. En toch laat de muziek net zien dat het vakmanschap voortkeert. Klopt. Of wel? Nou, er zijn twee kanten. Als we bijvoorbeeld over het AI hebben, tegenwoordig zijn we zo ver, als ik dan even over gitaristen heb, dat er gratis software is waardoor je eigen versterker kan instellen zoals je hem leuk vindt klinken, kan kopiëren zodat de computer exact kan klinken als die versterker. Dus dat maakt in principe die versterker, heel bot gezegd, verwaarloosbaar. Dat. En als je het over songwriting hebt, nou kijk, in de jaren 80 konden computers al complete fuga's componeren, zodat het als Bach klonk.
En nu zijn we al zover dat je, als je kan zeggen, je typt in, ik wil een track van 140 bpm in harmonisch mineur, dat het eruit komt. En dan kom je bij misschien bij het morale aspect van wat is belangrijk. Wat voor mij het allerbelangrijkste is in muziek, is dat er een connectie is. En als ik muziek luister waarbij een bepaalde emotie raakt, of het blij is of triest, vaak is het wat triest, want ik hou van het hele terug muziek. En ik kom erachter dat een computer dat heeft gegenereerd, dan kunnen er 2 dingen gebeuren. Of ik denk van, oké, nou computer, maar ja, muziek is belangrijker. Of 2, er is geen persoon die precies voelt wat ik voel door die muzikale uiting. Ja. Dus dat is, ik ben er zelf niet helemaal over uit, eerlijk gezegd. Moeilijk, hè? Ja, en het gaat ook heel snel. Het kan echt, op de ene week kan dat de norm zijn en 3 weken later is het compleet andersom. Ja. Het gaat te snel voor ons brein, als het ware. Ja. Ook voor mij, zeker. En toch besteedt de muziek dit toch een beetje ter geruststelling voor de mensen die zich zwaar gaan maken. Ja. Nog steeds bij de Gradio is nog steeds in de Metallica. Want James Hetfield is net een computerprogramma. Nee. Die is echt. Nee, klopt. Wat voor mij het belangrijkste is nogmaals, kijk, wat doet het emotioneel met jou als persoon? Als ik live naar een metal show ga en ik zie 4 laptops op het podium, dat heeft niet dezelfde energie. Maar als er 4 mannen staan op het podium en met meer dan 6000 man schreeuw je allemaal tegelijk master, master. Dat zorgt voor een soort verbintenis, gigantische emotionele lading. Wat je misschien wel op je koptelefoon kan krijgen door AI gegenereerde muziek. Maar ik denk, voor mij als live shows, voor mij persoonlijk, dat er echt wel mensen aan te pas moet komen. Toch wel, hè? Ja, maar bijvoorbeeld, je hebt vroeger, in 2001 had je de Gorillaz, wat eigenlijk al de videoclips waar een soort van anime karakters. En de muziek werd wel gemaakt door de zanger van Blur, geloof ik. Ja. Als ik het goed heb. En die hebben dus een heel groot succes gehad dat in het eerste live shows, dat ze van die LED-displays hadden, waar gewoon die artiesten werden op geprojecteerd. Wat heel uniek is. Maar ik denk voor het gros, het menselijke connecties, want ik denk dat je als mens een connectie wilt met een ander mens, zo zijn we geëvolueerd, denk ik, dat je een verbintenis wilt hebben. Dus ik denk wel dat hoe goed AI ook gaat worden, dat zal misschien wel in de toekomst de top en Spotify kunnen halen, omdat je met AI ook kan precies berekenen wat de mensen wil horen. Maar ik denk toch wel dat het, vooral ook voor live, dat er toch wel een connectie moet zijn. Maar dat kan ook komen dat ik uit de rockmuziek kom. Daar begonnen ben. En een klassiek is ook met een groep mensen. Ja, ik ben heel benijd. Ja. In dat opzicht is het wel een mooi avontuur. We weten net hoe het aanrent. Mm-hmm. Maar nog steeds te leven met je al... ik ben bijvoorbeeld bij het Alskiers concert van Slayer West in Zwolle. Oh ja. En daar zitten mij 4.000-5.000 bezweten mannen. Ja. Van allemaal kerels. Ja. Met te veel bier en te weinig scheermesjes. Ja. Dus het is daar oorloeren te brullen en te razen. En dan hoeft ik in en denk je, is dit het nou? Ja. Wij worden zelf wel nooit... verwoeksen worden. Ja. En een week later zit ik letterlijk in het concertgebouw om daar een prachtig mooi klassiek orkest te hebben van echte mensen. Dus precies. Ja, waar leidt straks de grens? Hè? Dus wat is nog echt, en wanneer je accepteert het dat het uit een computer komt. Ja. Zodat dat een versterker uit een laptop komt, maakt me net zo voluit. Maar ik wil ook graag eens toe spelen haast op straat. Maar, ja, maar kijk, maar dat is ook een emotie, hè? Ja, zeker. Kijk, dat is het. Het draait puur op de emotie. Je had... was in 2013 begon Skrillex met dubstep helemaal op te komen. En je ziet toch, als je naar zo'n festival kijkt, uit beelden uit die tijd. Ja, er staan wel 10.000 man helemaal los te gaan voor 1 gastje met 1 laptop. Dus wat is het belangrijkste? Is het de tools die je gebruikt? Dus je kan zeiken van, hij gebruikt geen versterkers of hij kent geen toonladders. Of is het belangrijkste dat je een bepaalde emotie kan overdragen? Het klinkt misschien wel als Transformers die seks hebben, dat kan. Maar als dat ervoor zorgt dat 10.000 mensen de tijd van hun leven hebben, kan mij het boeien als dat op een MacBookje zit of op een gitarentoonlader. Dat maakt me niks uit. Nee, ik snap die helemaal. Goed. Ja. Over real music en het digitale trouwens te spreken en de combinatie ervan. Dan komen we aan bij de band die we krijgen draaien, Muse. Ja. Stevige, behoorlijk recht aan rockband. Ja. Maar... die had net de digitale wereld moeten sluiten. Hè? Integendeel, die broeken dat heel erg... ik denk heel erg functioneel. Ja, klopt. Wel de ideale mix, denk ik, hè? Tussen het digitale en straight rock. Ja,
Laat ik het ten eerste zeggen. Muse is in mijn mening de beste band ter wereld. Misschien Metallo ook wel, maar ik denk dat Muse misschien nog diepere emotionele lading heeft. Zij zijn ook een van de weinige bands die inderdaad perfect elektronische muziek samen met rockmuziek combineren. Maar persoonlijk ben ik het grootste fan van oude Muse, waar ze echt die zware Bach, Rachmaninov, die componisten, dat mengen met hun rockmuziek. Dat is echt, daar hou ik echt van. Ik ben gigantische Rachmaninov-liefhebber. Bach, hou maar op. Zou ik 12 uur over de oren van de kop kunnen lullen. En dat samen met rockmuziek, ja, dat is voor mij echt ideaal. En als we nog dieper gaan, Origin of Symmetry en Absolution, die 2 platen van Muse. En ook nog de laatste 3 nummers van de plaat Resistance, zo'n trilogie. Dat is voor mij echt muzikaal perfectie. Dan hoor je echt een volledig strijker, of een volledig orkest, maar een volledige strijkersectie, gitaren, harde drums. Ja, prachtig. Pure poëzie. Ja. Is Max Richter echt poëzie voor jou? Ja, wat grappig is met Max Richter, dat is een componist, die heeft de soundtrack geschreven voor een serie op HBO genaamd The Leftovers. En ik kende eerst eigenlijk de muziek, ik weet niet meer precies hoe, voor me kwam het op Shuffle of dat wordt aangeraden via Spotify. Was ik helemaal in de band van. En toen ben ik een keer gaan zoeken online tijdens corona van wat zijn de beste series aller tijden. Want vaak ben ik heel selectief van wat ik wil kijken. Want ik heb niet heel veel tijd in de week. Daar ben ik heel selectief in. En dan ben ik van, oké, als ik iets ga kijken, dan moet het ook de beste show ter wereld zijn. En toen kwam ik bij The Leftovers. En dat heeft zo'n impact op me gemaakt. En Waarom? Verhaal? Het is heel, zonder spoilers. Het is een serie dat gaat over dat in één keer spontaan 5% van de wereldbevolking verdwijnt. En wat ik het mooie ervan is, zijn 2 dingen. Het is niet sci-fi. Dus het is niet zo van dat er een of andere spaceship 5% van... Nee, dat is een soort alien die u opfret. Nee, precies. Dat niet. Het is echt van, wat is er gebeurd? Misschien een derde punt van, het is ook niet helemaal duidelijk in de eerste seizoen wat er gebeurt. Maar wat ik het allermooiste van vind, die hele serie leunt op van, wat doen mensen als zoiets gebeurt? Wat doet het met jou als jij gewoon met je gezin aan het eten bent en in één keer, je knipt met je ogen en die persoon is in één keer, die verdwijnt voor je ogen. Dus, en wat doet het met je dat jij misschien een van de personen bent die meer mensen verloren heeft, en andere gezinnen helemaal niemand heeft verloren. Nou, die hele emotionele diepgang kan ik echt iedereen op aarde aanraden. Ik ga er heel erg op door, ik weet het, maar The Leftovers, die serie, misschien moet je een klein beetje inkomen, het is ook maar 3 seizoenen, maar dat heeft het is zo goed uitgeschreven, het script is perfect en dan vooral de muziek, die van Max Richter, dat is echt, ja, dat is pure perfectie noem ik het wel eens. Dat gebeurt heel zelden, maar dit is een van de topseries waar ik van denk van, ja, dit zou eigenlijk elke persoon moeten ervaren. Ja. Max Richters, The Departure. Had alles te krijgen met de serie The Leftovers. En dat had we te krijgen met mijn gast van Joert. Mendel Bijdelij, hij is producer, muzikant. Maar onleren we eigenlijk dat hij hem weer dwaande hoor ik met filmmuziek. En zo komen we bij Johanneke Dijkstra vooruit. Want die is Leslie nog met hem. De wist mij, nee, Los Angeles of net? Ja, zeker, ja. Het Walhalla. Ja. Johanneke, wie nogal onder indruk van dat ze Beverly Hills en Hollywood. Ja. Bist u dat direct dan op zo'n moment? Want toen bist een muzikant, hè? Klopt, ja. Ja, dus... Zij is filmmaker, dus er is een verschil in. Ja, dus we zijn dus met het team naar LA geweest. Want we hadden dus de 48 Hours wedstrijd gewonnen. Ja, lees even nu wat dat is. Want dat is een speciale project van jonge filmmakers. Ja. Of jong, misschien vooral een leeftijd. Maar het is vaak van jonge mensen die talent hebben. Het gros wel, denk ik. Ik denk dat het gros jong is. Ja. En die kan je de opdracht binnen 48 uur een film maken. Ja, dus je hebt is een wereldwijde contest eigenlijk. En in Nederland is het op meerdere hoofdsteden. Maar dan moet je dus binnen 48 uur op vrijdagavond, 6 uur of zoiets, krijg je een genre. Of 2 genres kun je kiezen of combineren. En zondag
avond om 7 uur moet je dan een film van maximaal 7 minuten inleveren. Dus je hebt 1 weekend om een short film te maken, volledig met productie, acteurs, alles. En dus ook veel muziek erbij. En we hadden dus van Eindhoven beste film gewonnen met de film Plons, heette die film. En Hanneke had mij gevraagd en Corné de Wolf om muziek te doen. En dat was behoorlijk stresserig. Want we moesten 7 uur 's avonds zondag inleveren, als ik het goed heb, ja. En zo uit mijn hoofd kregen we om 4 uur, 4:30 's middags kregen we de film. Dus het was ongeveer binnen 2 uur een volledige film componeren. Ik heb ook het mixing gedaan, dus alle stemmen goed horen en nog wat folie-effecten en dergelijke. En de sounddesign is door Jordi, ik ben zijn naam even kwijt, door Jordi gedaan. Dus het was behoorlijk stressen, ja. Ja, maar ik weet nog wel, het was klaar, het ingezonden. Ik ben teruggereden, ben gelijk naar de bioscoop gegaan daarna, gewoon even van me af. En die spanning, stress was wel heel erg fijn. Letterlijk van hier een film in de oren. Ja, inderdaad, ja. Is dat een beetje normale film zien trouwens? Of? Ja, wat ik bij mezelf merk, als ik bij een film echt heel duidelijk op bepaalde dingen, bijvoorbeeld hoe belichting is of hoe de muziek is, dat ik dan merk dat ik niet helemaal volledig in het verhaal zit. Tenzij het echt uitzonderlijk goed is. Ja, dus dat is wel een dingetje van mezelf. Ik kan nog steeds heel erg van films genieten. Maar net hetzelfde met series. Ik ben heel selectief met films. Van waar ga ik mijn tijd in doen? En af en toe zitten er echt van die pareltjes bij dat het me echt helemaal achterover was. Ja. Ja, voornamelijk horrorfilms, zo moet ik zeggen. Toch wel, hè? Ja zeker. Ja. Stuit er een beetje door in carrière en in leven heen. Ja, zeker. Jereveen, je werkt Beester Zwijg. Dat is de studio, hè? Ja, zeker. Ja. Wat wie er reden om in Beester Zwijg te vestigen? Want de Abort is een Belgische band. Ja. Je is naar LA, je bent met filmmuziek bezig. Ik kan me heel goed voorstellen, dus ik maak misschien eens een keer naar de Ronenstad of sterker. Ik maak misschien, kijk eens, door zijn Junkie XL, Tom Holkenborg. Ja. Misschien maak ik wel eens richting Amerika of zo. Ja. Als het ooit al wagen? Dan nog niet, omdat er nog niet echt reden is geweest om het te doen. Maar ik weet wel, dus toen we in maart met het team naar LA gingen, wat ik wel merk is, als je daar gaat netwerken, kan het heel snel gaan. Dus ook daar hebben ze ook natuurlijk alle andere winnaars van alle andere steden over de hele wereld van die 48-hour filmwedstrijd. En dan gewoon met elkaar praten, een borreltje met elkaar doen. Dan kan het balletje heel snel gerold. Dus je volgt elkaar allemaal op Instagram. Blijkbaar gaat alles via Instagram in plaats van telefoonnummers uitwisselen. Maar gewoon elkaar volgen op Instagram. Ik merk dat als je daar echt in het filmwereldje, dat het een stuk sneller gaat dan een beetje zwaar zitten. Ja. Zo is dat wel, internationale filmmuziekcarrière. Want er bent nou dwaande mij het produceren, het mixen en masteren. Ja. Om het even heel precies uit te lezen. Ja. In de studio in LA zitten van films is natuurlijk een heel oor leven, maar ook een oor carrière. Ja. Zo is dat wel. Ik denk het wel. Af en toe is de levensnorm van Amerika, daar ben ik soms een klein beetje op tegen. Van hoe dingen daar financieel gaan. Dus bijvoorbeeld qua levensnorm, soms hebben mensen daar 3 banen nodig om het te kunnen redden. Maar ik denk in de filmwereld, lijkt het me, zou me wel tof lijken, ja, zeker. Ja. Want in dat opzicht, even op plot zijn, heeft best een atypische carrière, om het zo maar zo te drukken. Ja. Aborted is echt snoeihurre metal. Ja. Zij, Sonier? Ja, ik heb 7 jaar in de band gezeten. 2012 tot 2019. Ja, en dat weer inclusief tournees? Ja, dus... Dus echt rock'n'roll? Ja, echt over de hele wereldtour. Ik heb mijn hele landen bucketlist afgevinkt. Amerika, Canada, Mexico, Colombia. Alle landen van Europa. Rusland. China. Niet gespeeld, mochten niet spelen. Helaas. Je minder hoor. Je minder hoor. Ja, zeker. Ja, we waren er. Maar toen was er iets met de politiek en onze bandnaam. Dus mochten we toch niet spelen voor de veiligheid. Maar wel even in China. In het hotelkamer van China geweest, ja. Ja, in Japan. Ja, het is een hele toffe tijd. Wat voor leven wie dat? Wie dat echt rock'n'roll tournees? Of gewoon een tournee van een popmuzikant van hotel naar hotel, door een dinkje en de bus weer naar het hotel bracht? Nee, het is voornamelijk zit je met het festivalseizoen. Dan was het echt hotel, van festival naar festival. Maar een tour is echt van, je hebt een nightliner, dat is zo'n hele grote tourbus. Daar zitten dan 3 bands in en crew. En al je gear met een trailer achteraan. En dan echt, meestal wel
minstens 20 tot 30 dagen achter elkaar door Europa toeren of door alle staten van de VS. Ja, prachtig. Je komt zeg maar je nest uit van de Nightline. Je gaat de zaal binnen, je gaat soundchecken, je gaat het van de stad zien. Of je gaat gamen, wat wij heel vaak deden. Ik had toen al hoe heet het ding ook weer? Een PSP, PlayStation Portable, weet ik nog heel goed. Maar dan 's avonds spelen en dan af en toe feesten. Daarna Ja, want ik ben een oude krentenbrood, ik ben even een oude lul. Oude school. Krentenbrood, ja. Ik ben van de Slayers en de Lemmys en de Aussies. Hè? Ja. Dan ben je officieel een oude lul. Ja. Is er nog wat hoe van die romantiek, vreeg ik me wel eens af. Wie het nog een beetje echt rock'n'roll? Of zit je gewoon keurig te gamen, net al te let naar bed en een keurig ontbijtje? Dat hangt toch van de dag Ik hoef af. geen smeuïge details. Ik snap dat het net al vertellen was. Maar, Nee, die krijg je ook niet. Nee, maar is er nog iets van rock'n'roll hoor of niet? Ja, zeker wel. Ja, je kan echt nog hartstikke goed feesten. Heel erg dronken worden. Ja, de drank is gratis. Maar ik moet wel zeggen, met de Boarded waren we echt ook een stelletje nerds. Dus er zijn misschien heel veel avonden geweest, misschien wel meer avonden geweest. Dat we gewoon lekker zaten te gamen met z'n allen. Of lekker zaten te nerden over een horrorfilm of over artworks of noem maar op. Ja. Maar natuurlijk zijn er ook, zal ik het zeggen, leuke feesten geweest. Ja. Mist het net? Abortus is een grote naam, mag ik even uitlezen? Ja. Neem zelf wel even de naam, maar we worden wereldwijd oerlangs. Ja? Nou weet ik net dat zaal wint van 10.000 man of clubs van 1000. Ik weet, waar zie je het niet meer op een gegeven moment? Of dat per loon weer verschillend werd. Ik denk toen we support deden voor de Creator Tour. Nou, dat was wel zalen van 7000 man. Ja. Sommige ook wel arena's. Nou, ik denk maximaal 7000 man wel, ja. Ja, grote volle... Af en toe wel een paar arenas hebben we gehad. Want Creator is best wel een grote Europese trashband. Ja. Maar dat is even het middelpunt van je eigen bubbel natuurlijk. Maar ik heb me wel voorstellen dat het verslavend is. Ja, zeker. Weet je wat het is? Er is, en dat is een cliché, elke artiest zal het zeggen. Maar als je... Twee dingen zijn heel verslavend. Ten eerste, als je een goede gitaarsound hebt en dat het door die hele ruimte reikt en strak spelen samen met de band, die energie opschuiven op het publiek afstuwen, dat is een kick wat je met niks anders kan vergelijken. Maar dat er allemaal mensen helemaal naar de tering gaan en mosjen en de horns opgeven en headbangen en bepaalde gebaren naar je toe maken van snel spelen als je een solo speelt. Er is niks. Dat is zo'n grote ego-boost. Maar het is ook van dat je iets geeft wat mensen echt heel blij maakt. De gigantische people-pleaser in me. Dat kun je met niks vergelijken. Om terug te komen van of ik het mis. Nee, het is nog in Beesten Zwijg. Dat is ook prachtig. Ja, zeker. Ik vind het mooi met jou. Ik kom graag met de fiets. Ja. Maar ik ben 50 plus. Ja. Je bent nog een jong kerel. Ja. Ik kan je voorstellen. Ik af en toe... Ik moet hier niks over praten, hè? Nee. Ik moet wel zeggen, de laatste 1,5 jaar kruipt het er wel in dat ik niet alleen dat ego-strelen mis, maar ook dat op het podium staan en dat de muziek die jij schrijft, dat een connectie is met mensen, dat mis ik af en toe. Ik heb nog wel een solo-project wat instrumentaal is. Ja, af en toe zit er zang op, maar voornamelijk instrumentale gitaar, shredding en melodietjes en dergelijke. Ja, ik denk dat het een soort prog-metal. Ja, nee, precies. Ja, dat vind ik een goeie. Ja, goeie albums trouwens. Staan al op Spotify, zit ik hem er even bij. Ja, zeker. Dankjewel. Het merendeel zei, dat klopt, het instrumentaal. Ja. Maar die maat van Abortus doet er ook nog 1 of 2 keer mee. Gast appearances. Ja, zeker. Ja, Sven heeft Sven heeft 1 track ingezongen. Ook de ex-texture zanger Daniel de Jong heeft eentje gezongen. En ik heb nou een paar singles klaar liggen waar overal zang op zit. Ja, maar het merendeel is instrumentaal. Ja. Maar goed, het prikkelt weer dus. Ja, het borrelt wat. Maar geen metal meer. Ik heb af en toe nog wel dat ik thuis wel wat metal aan het spelen ben. Maar muziek is zo breed. En metal is echt, dat zit nog steeds diep in mijn hart. Ook al vind ik de metal scene nu wel redelijk stationair. Maar het zit nog steeds heel diep van binnen. Ik kan nog steeds heel graag luisteren. Tijdens het sporten vind ik het fantastisch om metal te luisteren. Is er te weinig vernijing, vind je? Ja, wat het nadeel van metal is, en ook van rock. Wat ik een nadeel vind van metal is, er wordt heel erg op gehamerd dat de oude beginners, Led Zeppelin, Metallica of Black Sabbath, Slayer, dat je daarmee moet beginnen. Maar wat je ook daarmee doet, is dat als je daarmee begint, dan wordt dat zeg maar ook een deel van je kern.
Ik voel de standaard. Dus. Ja, precies. En ik denk van waarom zou je dat doen? Je kan misschien wel observeren van leren, maar daarom vind ik het heel tof dat er een paar bands zijn waar je haast niks van Slayer of niks van Metallica of dergelijke hoort. Een band als Spiritbox is een nieuwe band die heel echt tof is. De volgende is geen metalband, maar op gitaarcreativiteit een band genaamd Polyphia, waar je heel duidelijk gitaarmuziek en K-pop, J-pop-achtige dingen in hoort. Ja, dat vind ik echt super tof. Wees vernieuwend. En dat vind ik het mooi van popmuziek. Want ook al zit popmuziek wel heel vaak in dezelfde koordprogressies, het klankpalet, dat verschuift echt met de jaren. Je kan aan een nummer horen of het uit 2001 komt, of uit 2022 komt, of uit de jaren 80 komt. Ook al zijn het dezelfde akkoordenprogressies. En dat is bij metal heel, heel langzaam het geval. De enige echt vernieuwende band in metal, dat is Meshuggah. En je hebt nu nog steeds band die het kopiëren. Ik heb er ook heel veel dingen gekopieerd. Maar dat zegt wel wat. Als er dus één zo'n band is die zo vernieuwend is. Spiritbox, daar hoor je ook wat Meshuggah in. Dus die van terugkijken in plaats van Slayer, terugkijken dan naar Meshuggah in het geval. Dat verschuift wel gelukkig. Maar het feit dat Meshuggah de enige echte grote vernieuwer is, in mijn mening. Dan heb je één band van al die miljoenen andere bands. Ja, dat vind ik jammer. Maar ik vind het natuurlijk ook mooi. Want met Meshuggah is een van de beste bands die we dankbaar mogen zijn. Inderdaad het dilemma van de metalwereld. Ja, zeker. Wij metal-liefhebbers, wie is wij? Maar wij hingen heel wat om die oren traditie. Ja, dat is het. Die traditionele festivals, of het nou Wakken Open Air gaat, of waar dan ook. Elke keer, wij gaan pas als metal-liefhebber, maar het moet een goede naam staan. En die nieuwe naam bij metal-bands die minstens 24 jaar al bestaan vaak. Ik heb mezelf wel eens de vraag gesteld van als nou vandaag iedereen zou doodvallen van grote metal acts. Van de allergrootste. Ja, die boppen, de Champions League laag. Ja, precies. Ja. De Metallica, Iron Maiden. Dat ze niet meer kunnen spelen. Ik denk een 15, 20 bands, wat de echte top is. Ja, dat denk ik ook wel. Ja, wat houden we dan nog over? Ja, dan wordt het stil. En ook van welke nieuwe bands zit op dat niveau? Misschien één band die opkomt als Ghost. Dat is het, denk ik. Ja. Denk ik, hoor. Begin iets wat net metal is. Ja. The Drowned Girl. Ja. Jan Tiersen. Ja, Tiersen, ja. Misschien wel de beste componist die wij mogen meemaken, denk ik. What's the story? Het is het gebeuren. Ik weet nog dat ik vroeger of mijn ex speelde. Tenminste, er was een piano in huis. En die speelde een nummer van de soundtrack van Amélie. En ik weet dat ik die cd heb gekocht ergens. En dat is... Want mijn vader speelde vroeger accordeon naast orgel. En dat hele Franse mineur... Dat als een Fransman zo begint te praten... en dat diep gitzwarte mineur... Frans accordeon... misschien wel jaren 50 Frankrijk, zeg maar... helemaal verliefd op. En daar zit die soundtrack helemaal vol mee. Jan Tiersen en The Drowned Girl. Franse componist, dus fantastische muziek. Ondroegen toch mijn gast van Joert. Echt een geweldige muzikant. Producer, mixer, masteraar. Game-liefhebber, zit ik er maar even bij. Ja. Venster, wat ze wordt best te zwerg. Daar had hij in zijn studio Mendel Bijdelij. Misschien wordt de blik nog wel eens op het boetelom. Maar ontnota bloedt hij mooi wat in de provincie hingen. Hingest om Friesland, om Heerenveen best te zwerg? Of hoe is die boom met dit deel van de wereld? Nou ja, sporadisch. Af en toe pak ik wel een show in Iduna in Drachten. Ik was gisteren nog toevallig in Heerenveen bij muziekwinkel De Snaar. Want daar kwam ik al sinds ik denk een kind van 7 was. Dus dat elke keer als ik nieuwe gear wil checken of mijn versterkers wil laten repareren. Ik heb nou ook een versterker staan. Ik hou wel van gitaarversterkers. Dan kom ik wel in Heerenveen bij De Snaar. Voor de rest in Friesland... hing er toen de streek, de natuur, het gebied of net? Nee, maar ik woon tegen het Beesterbos aan. Ik zou bijna zeggen, af en toe doe ik wel een wandeling, maar dat doe ik eigenlijk te weinig. Maar als ik een wandeling doe, dan vind ik het wel echt fantastisch. En het soms is van, dan begin je te wandelen en denk van, dat moet ik eigenlijk veel vaker doen. Maar meestal ik dan helemaal als kluizenaar in mijn studio constant te werken, te mixen. Maar qua natuur
Ja, het Beesterbos vind ik heel mooi en het Oranje Woud in Heerenveen vind ik heel mooi. En af en toe met mijn schoonfamilie, de vader van mijn vriendin. Soms doen we een wandeling in het bos. Dat is achter Heerenveen. Ik ben de naam even kwijt. Ik ben even kwijt. In ieder geval daar het bosgedeelte. Ja, vind ik mooi. Dat komt echt wat rust. Ja, ik heb elke keer, vroeger toen nog in een boord zat, want elke keer als we naar een tour toe gingen JB en ik altijd samen, want we wonen allebei in Friesland, of hij in Groningen, maar zelfde richting. En dan elke keer als we vanuit Schiphol teruggereden, op een gegeven moment zie je dan de botjes jouweren. En dan wordt dat landschap, zeg maar, al iets daarvoor allemaal mooi groen. En dan zie je dan de koeien in de wei staan. En dan kom je, zeg maar, toen had je nog de rotonde in Jouweren, die is een beetje anders. Dan ga je langs de BP en als je dan Heerenveen binnenkomt, dat je dan dat industrieterrein rechts hebt en dan dat weiland gebeuren, ja, dat voel ik me echt weer thuis. Echt thuiskomen. Ja, echt. Dat ben ik nooit vergeten, dat gevoel. Ja. Nee. Dat Friese landschap, dat zit heel, heel diep in, maar ook heel erg van. 's Ochtends ook. Niet dat ik vaak vroeg wakker ben, maar op de ochtend dat dan, zeg maar, dan dauw op het land zit. Ja, ik denk, stel ik zou naar Amerika gaan, zou ik daar nog steeds naar verlangen. Dan zou ik oprecht terugvliegen, sporadisch. Misschien 1 keer per jaar, gewoon om dat weer even te zien, ja. Ja, ook de lucht, ja zeker. Hier alleen nog die periode ben je op boord, wereldwijde tournees. Echt een jongensdroom, denk ik, die komt op zo'n moment. En toch best er op een gegeven moment uitstapt, stoppen. En was een draai maken. Ja. Ik muzikaal, Ja. meer naar de filmmuziek. Ja. Wie dat voort nou, stop je hem aan boord en... Nou, hoe het zeg maar begon, in 2018 was mijn vader overleden, een ouderdom. Want die was al 60 toen hij mij kreeg. En toen hij overleed, dacht ik van, ja, wat wil ik nou eigenlijk doen voordat ik de pijp uitging? Dat was de letterlijke gedachte. En langzamerhand begon het al een beetje in te kruipen, begon mijn motivatie voor Aborted te zakken. Want ten eerste, voor mijn gevoel had het wel een beetje een... Death metal is niet een genre wat iedereen mooi vindt. Het is echt een niche. En het is een niche, ja. Precies, en er zit een plafond aan en tot hoe ver kan je groeien. En dan voordat ik de pijp uit ga, wat wil ik allemaal bereiken? Waar wil ik allemaal mijn tijd en energie in steken? En vooral bij die laatste tour merkte de band ook al dat mijn motivatie heel erg gezakt was. Dus toen kwamen zij, weet ik nog, in januari of zoiets van... we merken dat je motivatie heel erg vindt. Klopt helemaal. Misschien is het handig dat we uit elkaar gaan. Dan denk ik van ja, daar sluit ik me bij aan. En toen heb ik wel even een beetje een mindere periode gehad. Want je laat het toch achter. En toen heb ik echt wel de draad opgepakt om volledig op mixen en masteren en filmmuziek te storten. Ja, wat wie de oorleiding? Is dat in smaak of kwam ze erachter dat ze er gewoon goed in wist? Nou, ik weet nog, ik ben altijd liefhebber geweest van klassieke muziek. En ik denk dat ik misschien nog wel meer... De Hammonds, Bach. Ja, de Hammonds orgel. Oh, zo de Hammond. Ja, dat orgel. Ja, nee, Bach inderdaad. Vivaldi, vooral het barok. En met heel veel contrapunten in zit, zulke dingen. Maar ook filmmuziek. Dus ik denk aan Danny Elfman van Batman Returns. Maar wat me echt een impact heeft gemaakt is toen nog in de bios. Ik ben heel goed zat toen in de bios Heerenveen voor The Dark Knight. En voor die film, dat is die Batman film met de Joker, gespeeld door Heath Ledger. En daar heeft Hans Zimmer, de componist van zijn tijd, die muziek voor gecomponeerd. En dat middenthema, en die mix is ook heel donker. Echt, je kan haast horen van Kees. Ze hebben gedacht Batman, Gotham, luguber, New York-achtig, donker. Dus die hele strijkersectie klinkt ook heel erg donker. Dus die mix is ook heel goed. Maar de muziek is echt fantastisch. Het is een D-mineur. Wat ze zeggen is het meest trieste akkoord. En dat is me altijd bijgebleven. En dat moment was dat ik echt heel erg bewust werd van filmmuziek. En toen ben ik al met mijn solomuziek een paar dingen gaan proberen. En toen ik met een van mijn latere soloplaten echt er diep in ging en ook orkestboeken ging lezen, toen begon ik ook meer van, kijk, ik wil zelf ook filmmuziek creëren. Dan ben ik ook heel blij dat Johanneke mij 2 jaar geleden met een andere voor dit oude wedstrijd, de film De Zwarte Piste, mij en ook maat van mij Corné heeft gevraagd om daarvoor muziek te componeren. Want het heeft iets om naar beeld te kijken waar geen muziek in zit en dan komt er iets bij je op. En dan ga je gewoon dingen uitproberen. En als dat ook nog aansluit bij wat die visie, wat een regisseur als Johanneke Dijkstra in gedachten heeft,
ja, dat voelt heel erg fijn. Vooral ook het samen creëren, dat vind ik heel erg fijn, ja. Ja, kun je me voorstellen. Ja. In hoeverre bepaalt dan in dit geval een Johanneke Dijkstra, maar even ook rolverdelingen sprutsen. Het gaat dus net zozeer om haar als persoon. Ja, misschien ook wel waar, misschien zit er wel een groot verschil in. Ja. Maar in hoeverre bepaalt zij nou, makers toen muziek? Jou zei dat je al een kader of net? Want ik kan me voorstellen, deze scène, bedenk er iets mee. Ja. Maar jou zei dan ook iets soort maar donker of licht of maar dit wezen of op tempo. Nou, er zijn twee richtingen. Sommige regisseurs zijn heel strikt. Sommige regisseurs zijn best wel open. Johanneke is gelukkig heel erg open. Maar Johanneke heeft wel een duidelijke visie. Dus ik weet nog heel goed met die Zwarte Piste film, dat Johanneke zei van, ken je die film Birdman? En dat is een film met Michael Keaton, een fantastische film. En ik heb die film ook gezien en hield ik er echt van. Daar werd in plaats van strijkers heel veel emotie geuit met puur drums. Ook wat jazz, maar puur zo'n jazz drumkit. Dus zeg van ja, ken je die Birdman, dat gevoel wil ik erbij. En dan vraag ik ook vaak van wat voor gevoel we ergens bij hebben. Dus en daar zaten wij echt op één lijn, kan ik nog herinneren. Dat jazzy, een beetje dat jaren 30 jazz, niet per se big band, maar echt dat noir jazzachtige dingen. Dus dat was dat. Maar er zijn natuurlijk ook dingen dat de eerste idee dat het niet aansluit. En dan moet je echt je ego even aan de kant zetten. Want als artiest denk je van, dit heb ik gemaakt, dus dit moet goed bij je passen. Maar Ja, en dit vind ik mooi. Precies. En, ik had er de hele nacht om werken. Ja, maar het leuke is als je die ego aan de kant zet. En als je dan samen mee tot één lijn komt. Of samen meer de visie van de regisseur begrijpt. Dat je dan tot het punt komt. Dat is een soort van euforie, zeg maar. Als je dan opstuurt en dan terugkrijgt van, ja, dit is precies wat ik in gedachten had. Ja, Wat hast je intussen al met oren werken, voor orenfilms, hè? Dan alleen Johanneke Dijkstra? Ja, ik heb in het verleden met een paar YouTubers, er is een grote YouTuber genaamd Peter Lindgren, geloof ik. Die had een soort van motivational speech gemaakt voor zijn volgers. Dus ik weet dat ik allemaal van die voice clips kreeg van, ja, ik wil het epic. En dan ken je dat gevoel van, bam. Dan denk ik van, oké, dat is dus van de film Inception, Hans Zimmer. Heel veel trombones, heel cliché, maar dan weet je wel van wat hij wil. Dat gedaan, er was een fanfilm van The Witcher uit Polen, daar heb ik de trailer voor gedaan. Nog een paar andere dingen, dus 2 films met Johanneke. En nu is er een game, ik kan niet heel veel over vertellen, maar een game in ontwikkeling. En daar heeft de gameontwikkelaar mij gevraagd om voor te componeren. Wat is het een wereld waar het moeilijk inkomst qua concurrentie? Qua concurrentie valt op zich gewoon mee. Ik heb iemand een keer horen zeggen van dat filmcomponisten, dat er echt serieuze filmcomponisten er maar 3.000 of 4.000 over de hele wereld zijn. Ik weet niet of dat klopt, maar misschien kan dat wel kloppen. Het is heel specifiek natuurlijk. Ja, hè? zeker, ja. En je hebt ook daarin weer met niches te maken. Als iemand zou vragen van, ja, kun je mij iets als Skrillex-achtige moderne dingen doen? Dan denk ik van, dat weet ik niet of ik de juiste persoon ben, wil best proberen. Maar als iemand zegt van, ja, ik wil heel veel emoties, strijkers bijvoorbeeld, dan kan dat. Of als het iets meer jazzy moet, zoals een Zwarte Piste, dan kan dat ook. Ja, ja, maar voornamelijk, ik hou heel erg van treurigheid, mineur. Ja, zulke soort dingen. Strijkers hou ik heel erg van. Ja. Ja. En ik lees in een interview was Jong Haast dat ik van het simpele hoorst. Het Ja. terug naar een kerngevoel. Ja, dat zijn 2 dingen die me, of soort 2 van kernwaarden. Eén is, ik hou van zoveel mogelijk mogelijkheden in zo min mogelijk fysieke ruimte. Dus ik heb liever 1 gitaar waar heel veel mogelijkheden in zijn. Dan 20 gitaren die allemaal Precies, ja. 1 dingetje kunnen. Ja, ik speel nou al, ik denk 22 jaar gitaar, maar ik heb maar 5 gitaren. En ik heb nu nog steeds het gevoel van, ik moet er een paar wegdoen. Dat ik gewoon 2 gitaren heb waar ik het meeste mee doe. En dat is één misschien nog wel een van de goedkoopste gitaren die ik heb, waar ik het meeste mee doe. Want hoe hast het dan? Ik snap die visie. Ja? Maar doe best ik een enorme digitale, volgens mij liefhebber. Want Ja, zeker, in een interview lees ik al die jargon naar Trijs en de weekdag. Ik Ja, ja. heb er verstand van hier, maar dat had ik dus net. Nee. Dus die zit echt heel diep in, vooral Cubase. Ja, klopt. Ja, dat is een programma waar ik in mix en master en componeren. Ja. In die digitale wereld is niks meer te gek. Nee. Maar dus dan heb ik 1 ding opgelost. Of hast er hetzelfde, eigenlijk maar in je soft zint, Westbewerkers of zo. Nou kijk, daar heb ik in ieder geval 1 ding opgelost van fysiek
is er dus zo weinig mogelijk. Want alles is maar in één computer. Ik ben vorig jaar overgestapt op Mac ook. Nu is het maar zo'n klein doosje. Kan ik in mijn rugzak doen, overal meenemen. That's it. En ook daarin, qua componeren moet ik wel zeggen, dat heb ik een grote template waar alles wat ik in mijn leven gekocht heb ingeladen zit. Dus dat ik zeg van, oké, weet je wat, iemand wil een heel donker orkest, nou dan moet ik dat orkestpakket gebruiken. Ja, dan hoeft het net maar helemaal op te bouwen. Nee, want dat ook met mix en master gebruik ik dat. Ik wil zo efficiënt mogelijk werken. Nu ik dit zeg, zal de meeste mensen om me heen al een lach schieten, omdat ik het zo vaak over heb. Ik wil altijd zo efficiënt mogelijk werken. Dus met mix ook, ik heb een hele template. Ik laat alles in. En dan alles heeft al een naam. Want waarom zou ik elke keer alles vernieuwd doen en iets kickdrum noemen en iets snare noemen? Omdat elke band die ik mix sowieso al een kickdrum of snare. Hetzelfde met componeren. Ik weet dat 90% van de projecten die ik moet doen orkest wil. Dus heb ik het allemaal al ingeladen. En dat is ook het belangrijkste qua creativiteit. Want ik hoef niet meer technisch na te denken. Je hoeft, om even een analoog uit te lezen, dan hoef je geen kabels meer te lezen. Nee, precies. En daar gaat een heel prototype zitten. Precies. Als ik denk van, oké, ik wil een D-mineur horen met dat orkest. Ik klik het gewoon aan en ik speel het. Ik neem het op en dan heb ik dat. Dus zo snel mogelijk en efficiënt mogelijk werken. Zoveel mogelijk tijd besparen en volledig creatief bezig zijn. Alle technische voorwerk heeft wel veel tijd gekost. Heeft wel 3 maanden geduurd om zo'n template te maken. En door de tijd aan te passen. Maar nou is het op een punt van dat ik alleen maar creatief bezig ben. Ja. Als ik een hoenekop template? Met die hoenekop was het... hoenekop template. Met die hoenekop was het wel... Ik heb templates voor verschillende genres. En ik had wel een soort van country rock template. Nou ja, daar past het perfect in. En dan is het dus niet voorgemixt. Maar ik weet wel van Hoenekop zit sowieso al de gitaar en een akoestisch gitaar. Maar ik vond het fantastisch dat die plaat monsterachtig geproduceerd had. Ja. Mixed en mastered. Ja, gemixt en gemasterd. Ja, want in dit geval die jongens het zelf al wel opnamen. Ja, Emiel heeft alles zelf geproduceerd. Nou, leven ze een beetje knap hoor in de man net. Ja. Ik vergeet nooit meer. Ik kwam toen thuis, was net terug van tour. En Emiel had een envelop in mijn brievenbus gedaan. En ik deed het open en er zat een USB-stukje in en een A4'tje met stift erop. Mendel, de toekomst van Friesland ligt in jouw handen. Ik ging heel mijn stuk. Ja, ik vond macht. En ik lag constant in een deuk thuis. Ik denk oprecht dat het een van de leukste mix-sessies moois van mijn leven was. Ja, maar toen was hij met films bezig. Er was een aantal solo-albums. Makker uitbracht, mag ik er even bij zitten. Ja. Dat mij dan wel metal wijzen, maar echt wel op een hoog niveau. Productioneel, het klinkt gewoon, het is goed, het is perfectionistisch. Nou, dankjewel. Had ik zo naar de projecten, die stel je die in haast. Nou, was toch zeistig, ben ik met templates en met digitaal bezig. Ja. En dan eerst fietst dan Hoenekop voorbij. Ja. En dat vind ik gewoon een hele leuke detail in die carrière. Ja, en ik ook. Maar die jongens die bellen die dan en dan haast er wel voor het zin hoor. Want de Hoenekop is natuurlijk, en ik bedoel het echt heel goed, maar het is natuurlijk een rammelend boerenrockband in Friesland. Ja, maar wel een hele goede een. Kijk, dat moet ik even jaren. Dat prikkelt die dus. Dan, ja, zeker. Dan komt dit een totaal andere muzikale wereld. Ja, maar wel een brede een. Bijvoorbeeld, kijk, mijn vader had altijd heel vaak Hollandse muziek. Niet dat Hoenekop vergeleken is, maar door mijn jeugd en mijn moeder is Surinaams, die heeft weer hele andere muzieksmaken. Dus die broeipot, die mengelpot van allemaal verschillende culturen en muziek, dat heeft mij in ieder geval heel breed ingesteld. Dus ik kon niet wachten om terug van tour te komen en te beginnen met mixen. Hetzelfde met Baldus Drauma. Ik heb net eind vorig jaar hun akoestische plaat gemixt. En hetzelfde, dat is een soort van nieuwe uitdaging. Van dus geen distorted gitaren, maar gewoon akoestisch, puur, rauw. Van hoe ga ik dat dik laten klinken? Nou, en zij waren tevreden mee, ik ook. Dus daar ben ik heel blij om. Daar doe je het uiteindelijk voor. Ja. Dus om dan die visie waar te kunnen maken, ja, dat is dat vind ik hartstikke tof. En grappig. En ik heb me voorstel voor dat leuk is contact te horen met al die genres. Ja, zeker. Om de creatieve doorrekwartier te horen. Ja, zeker. Ja, laat een breed palet zien. Ik heb ook een Spotify playlist. Zit alles in en ik ben het laatst even toe langs gegaan. Er zit inderdaad heel veel metal in, maar inderdaad dan komt bla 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 van Monsterachtig komt er dan langs of akoestische dingen. Ja, ik hou het wel zo breed mogelijk houden, ja. Intussen, dat had ik al even zijn, valt er van alles te stream altijd toe die muziek jet. Als Spotify haast, luister je vooral even naar
de albums die erop staan. Equilibrium, Ja? Neoblivion, Universal Omega, Oblivion, Subliminal Colors. Maar we hebben een prachtig... Wat betekent die titels al jezelf? Nee, ja, geen idee. Meestal is het gewoon een woord wat in één keer opkomt. Ja. Nou, Ja. maar het tekent ook wel een beetje de... Was de release huis. Ja. Prachtige muziek. Hier hadden geen plaat in, helaas. Net Ja. 5, maar nog één. Geen probleem. Wat bent voorlopig de plan? Wat zit er in de planning voor die? Ik heb voor mijn solo-project komen nou een paar nummers aan waar wel zang op zit. Is ook meer richting songwriting. In de zin van niet meer harde metal met technische gitaarlijks en heel stijl. Meer groovy. Wat breder denk ik. Dat wat meer mensen zullen waarderen. Een game ga ik componeren voor. En voor de rest heel veel bands mixen en masteren. Met heel veel plezier. Drok de Zat dus. Ja, zeker. Ja. Hans Zimmer. Nou, hij valt al even een paar keer. Ja. Belangrijk van die film, muziek, Ja. attitude. Hoe is daarin? Ja, dat is misschien wel de grootste inspiratie, denk ik. Want vorig jaar ben ik ook samen met mijn vriendin naar de Hans Zimmer Experience geweest in de Ziggo Dome. Nou, hoe die gaat met zijn muziek, elke keer ook weet te vernieuwen. Terug te komen op van dat de metal is wat stationair. Hans Zimmer is echt volledig vernieuwend. Als je ook naar de laatste Dune soundtrack luistert en je luistert naar bijvoorbeeld naar The Lion King, dan zou je bijna denken aan 2 verschillende componisten zijn. Ik denk dat daar de kern zit. Hans Zimmer, ja, briljant. Puur briljant. Like a dog chasing cars. Ja, het beste nummer wat hij ooit geschreven heeft. Dankjewel. Geen probleem.